Dit is Abigail, ze is 26 jaar oud, ze komt uit Drachten, ze had op Singeland te Veen zitten in Drachten en ze is nou kapster. Hey Abigail. Hey. Hoe is Marie? Goed met jou? Hoe is Marie Friesk? Niet doen. Alder Westermaling, ja zeker. Jazeker! Ja. Hey, wat neem je het van? Knippen. Knippen. Yes. En plakken? En plakken. Oké, heerlijk. Nou, dit is Maaike. Hey Maaike, hallo, ik ben Reinhard. Hoi, Maaike. Hoe is het? Goed? Zit je goed? Ik zit heel lekker. En wat ga je doen, Abby? Vandaag gaan we bij Maaike puntjes knippen en we gaan er wat laagjes in doen. En daarna gaan we het mooi stijlen. En hier is toch ooit toch dat je kappen werkkost? Vanaf kleins af aan wou ik altijd al kapster worden. En nu heb ik mijn droom werkelijkheid gemaakt. Dus Ja. dat vind ik wel het leukst. Ja. Hey, en hoe short je die takens van je? Ik wil me heel graag specialiseren in black hair, dus met kroeshaar. Nou moet je dus eigenlijk 1 keer per week naar Amsterdam. Daar hebben ze scholen, opleidingen. Alleen dat kost te veel geld. Want de studiefinanciering die vergoedt het niet. Hoeveel yield heb het dan? Nou, zeker 15.000 euro. Oh ja. Yes. Ja, maar is wel duur. Ja. Wat is net samen even... Nee, helaas niet. Was het maar zo. Wat? Gewoon lekker met je hand zo doen. Ja, doe het. Niet te lang op één plek houden. Niet te lang? Nee, want dan gebruik Gaat je een beetje het. groeien. Wat goed, Maaike? Wat heb je gedaan? En hoe is het thuis? Mooi. Hey, en was er dan in het noorden van Nederland straks een kapperzak die specialiseert is in black hair? Ja, dat zou wel het beste zijn. We hebben in het noorden genoeg donkere mensen. Dus het zou wel heel fijn zijn als ik hier in het noorden iets ermee kan doen. Dus dat er mensen joggen met cruise hier? Bij mij komen. Cool. Hey, er zijn natuurlijk ook band die nou joggen die op de praktiekvallen zitten. En misschien dat die nog een beetje aan zichzelf twijfelen of dat die heel zoekende binnen. Wat voor tips zou je die aanbrengen? Geloof in jezelf, geloof in je dromen, wat je hebt en ga ervoor. Ook al moet je er met een omweg omheen, maar je komt er wel. Dat is het beste.